nou zeker wist dat het een zwaan was, dan voelde ik me aangesproken. Maar het zou natuurlijk ook nog een gans kunnen zien, hè? En dat zou dan weer gans wat anders zien. Inderdaad, Rudy, dankjewel. En het beeld ziet ook heel strategisch, hè? Want de zus, ja, zou je het nou wel of niet een nekse jongske zien? Ja, volgens mij wel, want anders dan zou ze ook wel een, hè, de bandjes van, oh, hey. Het is een mens. Het is een mens. Nou, dat vind ik op zich wel een hele goeie, hè? Want in de huidige tijden, de huidige tijden van mannelijk, vrouwelijk, transgender, Is perfect. is perfect. Dus de zus kunnen zeggen van dit is een, en dan had ik op met mijn filosofisch geleuter, het is een heel oudbollig beeld, maar aan de andere kant ook wel weer heel modern. Ik kan schuren dat het herfstvakantie is. Ja hoor. Dat gaan we niet met 1,5 meter. Dus dat gaan we dan gewoon zo doen. Ik denk dat deze auto wel ongeveer een meter 50 is. Nou, maar hopen dat er hier een stoel is. Jan, Henriette en Kim. Ja. Zou ik er nog een deur open gaan? Of niet? Ja. Hallo. Kim? Ja. Wij zijn van onderweg, van alleen. En ik wil eigenlijk op zoek naar degene die me iets kon vertellen over het beeld van het jongske. Ja, mama is net. Mama is daar. Hallo, mam. Goeiedag. Henriette. Ja. Ja. Ja, klopt. Wat gaan we weer zien? Ja, van alleen. Onderweg. Ook alweer. Ik neem hem maar af met de binnen. Had je dat gehuurd? Op het moment dat ze alleen zei, sloeg de hond aan. Wat maak je... Oeh! Ja, de honger. Het deed wel iets, maar... Wat mag je de hond wijzen over Alain? Want dan begint het nu te doen. Dan zeggen we gewoon dat we van de Avro zien. Ja. Ja. Henriette. Ja. Mag ik Henriette zeggen? Ja, tuurlijk. Wat is het verhaal van het beeld? Nou, dat is eigenlijk al... we hebben dat al misschien al 40 jaar. En dat is eigenlijk van iemand geweest die waren wel 15 jaar. En toen moest dat meisje het huis doen, omdat die ouders allebei overleden waren. En toen heeft mijn papa vooruit toen de friet zagen. Toen heeft mijn papa me eigenlijk geholpen met het huis. En vandaar is eigenlijk dat beeld eigenlijk bij ons gebleven. Dat is eigenlijk nog heel veel huizen al gereden, want we zijn heel vaak voor huis. Oh, dat wordt op een hele andere plek. Ja. Oh. En dat meisje wou, ja, dat wou dat eigenlijk niet. Dat eigenlijk vroeger bij ons thuis in de wiever gestangen. En toen werd het huis te groot en toen moest het beeld weer met gaan verhuizen. En toen zijn mijn ouders, ja, die kosten geen trappen meer lopen, die zijn ze daar. En toen heb ik dat beeld weer teruggekregen en zodoende heb ik 4 jaar heb ik het achter me gehad staan. En nu afgelopen vorig jaar hebben we voor de tuin veranderd en daardoor staat dat beeld dan nu, ja. Maar dat heeft dat is al Maar heel het oud. is, Henriette, het is wel een... Het Ja. is een heel apart beeld. Ja, Want klopt. ik moet zeggen, ik heb het nog nooit gezien. Een Nee. jongske met een... Ja, wat Zwaan. is het nou? Is het een zwaan of is het een gans? Ja, volgens mij, ik noem hem de gans, weet er ook weer. Niels Helgersom noem ik hem maar. Van Oh, ja. Maar er is nooit... er is nooit vraag gedaan of onderzoek gedaan naar... Wie het gemak zou kunnen hebben of dat het... Nee, eigenlijk ook nooit bij stilgestaan. Het meisje wou het eigenlijk helemaal niet meer. En ja, toen heeft mijn papa hem eigenlijk altijd verschillende keren opnieuw geverfd. En die pap, Ja. die heeft dat nou ook weer opnieuw geverfd? Nee, dat heeft mijn mensen gedaan. Mijn ouders leven helaas niet meer, allebei. En nou, toen hebben we de tuin eigenlijk opgeknapt. Nou, je voorziet, voor het gaan we dat toch neerzetten.
En in eerste instantie had ik, ja, zo dacht ik dan, maar dat is helemaal van beton, dat is best wel zwaar. Ja. En er zijn echt heel veel mensen die echt heel veel foto's van dat beeld maken. Ja, maar dat is ook heel apart. Ja, We komen door ja. de hele provincie, Ja. maar ik heb nog nooit een dergelijk beeld gezien. En ik zei net al, kijk, als, het beeld heeft ook wel iets ondeugends, hè? Ja, Want als ze op de stoep Ja. stiers, op de strootkant, dan kijken ze precies tegen het tubje van de vleugel aan. Ja, en klopt. dan zien ze net niet het, Ja. we zullen zeggen, de Ja. privédelen van het Jungske. Maar we weten eigenlijk niet of het nou een Jungske of een Mechje is, want daar hangt verder niks, hè? nee. Er zit niks. Wat denk je tegen? Is het een Jungske of een Meetje? Ik ga ervan uit van een jongste. Een Jungske. Dat die teken veel met die ganzen. En ik heb hem altijd Niels genoemd, Niels Helgeson genoemd. Dat hij met die- Verrek. Ja. Ja. Weet sticht nog wie dat ging? Vloog hij niet ook met die ganzen mee? Ja, dat vloog met die ganzen mee, joh. Daar werden ze ook zo betoverd omdat er stoot was geweest en zo. Ik heb met dieren om kon schoon en toen... Maar er werden dus heel veel foto's van gemaakt. ja, heel veel. Ja. Gaat het ook zover dat mensen ook aanspreken zo van, over dat beeld? Nee, ja, soms de ene keer hebben ze ons gevraagd van ja, maken ze wel schapjes over groeit het niet meer. Ik zeg, nee, ik zeg, dat is al over 40 jaar oud, ik zeg, dat groeit niet meer. Maar ja, maar ze maken er echt, dan komen ze echt voor aan de raam en dan maken ze foto's of ze staan daar. Zal Stig het ooit wegdoen? Nee, nooit. Nee, nooit. Ik zal Dat, het nooit, dat nee. is een heel groot deel van die leven, is dat albedig, Ja. dat beeld. Daarom ik zal er nog nooit. Het is ook altijd met de smid verroest. En ik zal het nooit mee. Nee, dat hoort gewoon niet bij. Dat hoort gewoon bij ons. Ja. Heel apart. En Ja. wat had je die elders, wat zei ze net, wat voor een zaak had je die vroeger? Nee, alles zei je in de frietzaak, maar die waren vroeger onder de snoet Noorberoes gekomen. Dat is allemaal verbouwd en een meisje woonde er in de buurt. En ja, en zodoende is dat eigenlijk losgekregen. Ja. Dus papa en mama had je een frietkroom. Ja, En door rent ze dik als jong jetje ook rond. ja. Leuk. Ja. Wat werd ze er nog van? Tot wie lang hebben die papa en mam de frietkroom gehad? Nou, ik was 8 jaar. En toen is mijn pap uit moeten zijn dat er een hert had. En ik was 14 jaar was ik toen. Wie voor echt uit hebben moeten zijn dat mijn papa een hert had. En En- we waren eigenlijk een hele zware tijd toen. Ja, We want moesten weer gewoon gaan werken in een fabriek. En dat waren eigenlijk een hele moeilijke tijd toen voor hem. en waarom? Want dan denk ik van, hij had je dan het hert, hij moest stoppen met de frietkroom. Ja. Maar koos ze dan ander werk wel doen met zijn hartproblemen? In het begin der jaren wel, maar dat werd op een gegeven moment kwam er toe of zij me weer neven de weg ergens gevonden van het hart. En toen heeft er 4 omleidingen gehad, dan nog eens een keer 4 omleidingen gehad. En dat werd, ja, op een gegeven moment kost er niet meer werken. Hij is ook heel jong is er ook moeten zeven werken. Hij was rond 55 of zo, toen kostte het ging het gewoon niet meer. En dan zit ze op een gegeven moment thuis. Ja. Had je pap nog wel iets om... Ja, hij ging ook, hij maakte veel van zelf beeldjes, die kleine beeldjes en zo. Van klei of die figuren zagen. Maakte de kinderen een schilderie of gaat. Maar dit had hij niet gemaakt. Nee, dit heeft er niet gemaakt. Nee. En het is dus echt onbekend waar het nou oorspronkelijk vandaan kwam, het Ja. beeld. Ja. We hebben dat toen van het meisje gekregen, zeg maar. Ja. En vader was weten voor ook niet hoe het vanaf kwam. En, want ik zei net, mijn mens heeft dat nou de laatste keer opgeschilderd. Vindt dat ook mooi? Ja, zeker. Nee, dat even werken. Ja, ik ben niet van plan om gaan te verhuizen, maar als we gaan, Dan gaat het beeld mee. Het beeld gaat altijd mee. Ja. Ja, omdat dat beeld vertelt, dat vertelt ook veel over die leven, hè? Ja. Ja, dat is gewoon, dat hoort gewoon bij ons. Met hoeveel kinderen wordt je thuis? 2. 2. Ja. Daar is nog een broer of een zus Ja, Maastricht. in Maastricht.
Ja. Een broer of een zus? Een broer. Een broer. Ouder Ja. of jonger als dich? Nee, dat is ouder als Het is ik. ouder. En toen pap niet meer koos werken, Ja. wie heb je toen, want dicht zei ze, ik word 14, toen hij voor het eerst last van zijn hart kreeg. Hè? Ja. Wie heb je toen... wie heb je toen de eindjes aan elkaar kunnen knuipen als gezin? Er viel op een gegeven moment toch een inkomen Ja. weg toen pap niet meer koos werken. Nee, wie voor de Frietkranweg hebben gedaan. Toen waren ja, moesten we aan werk hebben, we licht werk en zo, omdat er niet meer veel Ja, was. ze is in de fabriek gaan werken. Ja, en toen is er weer gaan werken. En op een gegeven moment, ja, dat ging gewoon ook niet meer met het was niet meer veel auto drieën. En mam werkte die ook? Nee, Nee, nee. die zorgde voor ook. Ja. Ja, en die had je ook weer in de frietzaak gestaan en zo. En ja, dat voerde in de weg, maar op een gegeven moment ja, is papa in de fut terechtgekomen ook. Heel vroeg. Ja. En hoe lang zien die elders dan niet meer? Mijn papa is er 6 jaar niet meer en mijn mam 5 jaar. Ja. Dus Dus dat is toch kort naar elkaar. heel kort na elkaar, ja. Mijn mama had er toch heel veel problemen met om ja, toen de pap gestorven waren. Dat vonden ze heel moeilijk. En wat vonden ze ervan dat dat beeld bij dich is gebleven? Daar zijn ze heel blij om geweest. Ja? Ja, ze zijn echt heel super blij geweest dat beeld altijd bij is. Want mijn pap, ja, dat was eigenlijk ook een verhaal van mijn pap. En dat meetje, wat dat beeld niet wil hebben, weet ze wat er van dat meetje geworden is? Nee, dat is later is het even bekendste van ons geweest. En later is het ook verhoes. En ik weet echt niet hoe. Ja. Ik weet echt niet hoe het is. Misschien ziet ze Oké. deze uitzending nog en ziet ze het beeld. Misschien ja. Hey, Henriette, dankjewel voor het bijzondere verhaal over het beeld. En zullen we het erop houden dat het Niels Holgersson is? Ja, doorwacht.